5 skiep wien er samen in onta dat de verwoenings hechte worden moesten door de beste dokter. De verwoenings binnen het werk van een pitbull, of beter zijn, de eigenaar van de pitbull. Want nevens het knille Stillema, wie de hoe mij opzet in het laan instuurt om de skiep on te vallen. Ik zei gisteren toen ik je langs riet dat je een pitbull maar je skiep een beetje weer. En die hong hem in de kaak. Nou, toen had ik de man erop aansprutsen. Ik zei van, dit doen we hier zo net. Nou, toen zei ik hem eerst wat raar aan. Dan had de pitbull bij het skiep bijhellen, want de hoen die woer net naar hem luisteren. Nou, en toen had hij meer heen gebracht. En toen had hij mij naar bedriegen met de hoen. Maar ja, had ik weinig invloed. Dat ik hier weer net van plan om bang te worden voor die hoen. En toen is er uitnaaid. De skiep wienen van Tillema zijn maat. De gerre passen ze op de besten. Dat ze dit nou mijn meidje is voor de man onbegrijpelijk. Ik zie je. Maar ja, doe ik niks aan, want als het hem wat doet, dan pakt de pitbull die. En dan is hij helemaal niet afgelogeerd. Als je zo'n hond wil en je wil hem trainen ervoor, dan zoek je maar wat anders. Neem een betonpaal. Ook geen boom, maar gewoon een betonpaal. Dan slaat het gebit van die hond ook wat harder. Dat, ja. Anders gebruik je je eigen harder maar. Of laat je eigen maar gebruiken als proefpersoon. Er is onjefte dien bij de politie, die docht op het stuit onderzoek.